Hallo, Moetjanan van Curaçao. Ik ben Jeroen Hoogwerf, ik ben uitgever. Ik heb kinderboeken geschreven en ik heb boeken uitgegeven. Onder andere het geschenkboek voor Aruba, Ouraoubao Schelpeneiland. En ook het geschenkboek voor jullie, voor de Simandibang Mesa, Curaçao een rijk verleden. En daar heb ik ook een verhaal in geschreven, wat jullie natuurlijk kunnen lezen. Over de eerste Spanjaarden die op het eiland kwamen. Het laatste boek dat ik heb uitgegeven is Elantamentu, de opstand. En dat gaat over de slavenopstand onder leiding van Tula in 1795. Is geschreven door Monica Clarinda en die woont op Bonaire. Ik ga een speciaal gedichtje voorlezen dat ik geschreven heb over Curaçao. Curaçao, Curaçao, Corazon, eiland naar mijn hart. Goede geesten van de zee, bescherm de mensen, geef vis in overvloed aan dit eiland van reuzen, dit eiland als een hart. Goede geesten van de hemel, laat de vogels vrolijk vliegen, Trupial, Warawara en Prikichi, over dorp en berg en Kunuku, op dit eiland van mijn hart. Goede geesten van de nacht, laat de mensen rustig slapen, na het vieren en het feesten. Het glas is hier altijd half vol, op dit eiland van ons hart. Goede geesten van de bomen, geef genezing, Kura en vrucht. Knippa, mango, zuurzak. De divi buigt ter ere van dit eiland van naar mijn hart. Kinderen van Curaçao, geef elkaar vrijheid, liefde en begrip. Samen voor een mooie toekomst van dit eiland in mijn hart. Oké, ik ga jullie een schilderij laten zien. Dat heet De Volharding van de Tijd van Salvador Dalí. Ik vraag jullie om rustig op je stoel te gaan zitten, met je rug tegen de stoelheuning aan en 2 voeten plat op de grond. En kijk dan naar het schilderij. De tijd verstrijkt. De dingen veranderen. Ook de tijd verandert. Of blijft tijd altijd hetzelfde? Kun je tijd laten smelten, zoals je kaas laat smelten? Raak je soms de tijd kwijt? Of verlies je wel eens tijd? Ach, het is maar zoals je de tijd wilt zien. De tijd die voortsnelt en geen einde heeft. Oneindig doorgaat in alle tijden. Of de tijd die soms even stilstaat. Die ons vraagt om even niets te doen. Niets anders te doen dan nadenken. Nadenken over de tijd. De tijd van vroeger. De tijd van nu. Van alle tijden. Ik heb nog een gedicht voor jullie geschreven en het gedicht heet Ik maak geschiedenis. Vertel me niet als je later groot bent. Behandel me niet als een klein kind. Want dit is niet het goede moment om te horen wat jij van mij vindt. Vertel me niet, je gaat het nog wel leren als ik eens een foutje maak of 2. Want ik wil gewoon alles proberen en krijg dan vanzelf een goed idee. Vertel me niet, dat moet je zo niet doen. Want ik heb mijn eigen manieren. Ik ben eigenlijk gewoon wereldkampioen om het leven lachend met jou te vieren. Ik hou niet van pesten, van ruzie of gevecht. Wel van een brasa, van knuffels en lieve woorden. En als je me wat zegt en het is slecht, dan doe ik gewoon alsof ik het niet hoorde. Zet jouw idee van het leven in een gedicht. Kies je eigen woorden. Een paar, of meer, of veel. Loodzware zinnen, of woordjes als veertjes zo licht. En stuur je gedicht naar me op per mail. En daarom vraag ik je om een gedicht te schrijven. Dat mag in het papiament. Dat mag in het Nederlands. Mag zelfs voor mij in het Engels. En dat mag je dan naar mij mailen. En dat mag gaan over jouw geschiedenis. Over jouw idee over de geschiedenis. Over je eigen geschiedenis. Over dingen die je bezighouden. Over dingen die jij belangrijk vindt. Dus maak je gedicht en stuur het op.
Ajo.